En dan komt nu onze wethouder, die gaat officieel openen. En ook nog wat te zeggen, ik heb een schaar. Ja, ik weet niet of het nodig is. Als je hem al drie keer hebt zien vallen. Het is eigenlijk het mooiste als je van tevoren komt, dat ik heb begrepen dat jullie allemaal goede vrienden zijn van een van de beide heren, een van de eigenaren hier die zo aanwezig is. Joost of Tim is. En sommige van die vrienden zeggen dan ook weer, nou ja, ik krijg in ieder geval gratis bier, dus daarom ben ik hier maar vandaag bij deze opening. Maar het is goed om af en toe als je iets doet, als je onderneemt, om toch even stil te staan bij zo'n moment. Want het is wel een moment. Ook weer in het leven van de Leidse Pas. Dus ik vind het leuk om hier te zijn. Mijn start was ook goed. Valt wel een beetje op nu dat hij zei, wij kennen elkaar van de sportschool. En iemand anders herkennen wij ook al van de sportschool. Gebeurt nooit dat iemand herkent dat ik in de sportschool kom. En zei hij, maar omdat je in de sportschool zit, kan je het wel zonder schaar. Maar nu begrijp ik het ook, het is al drie keer naar beneden geflikkerd zonder dat ik iets gedaan heb. Dus dat moet ook goed komen. Joost is een Leidenaar in hart en nieren. Eigenlijk de hele familie Bleien, die kennen deze stad natuurlijk goed. En of het nou de Tonkelaarlezing is of als centrummanager wat hij heeft gedaan. Of nu in de Leidse Raad. Dan heeft hij een liefde voor de stad. Je deed er net bescheiden over, maar die heb jij ook, die liefde voor de stad. Ik heb hem ook. En ik vind het heel mooi als er ondernemers zijn die gewoon die stap dan maar weer maken. En die ook verbinding leggen tussen sectoren in onze stad. Waardoor we hopen dat er meer mensen zien hoe mooi het hier is. En hoe gaaf het is om naar Leiden te komen. En de Leidse Pas doet dat heel concreet. Doordat als je hem koopt het gewoon aantrekkelijk wordt om hier te blijven komen. Elke keer weer terug te komen. En je pakt er wat voordelen mee. Ik vind het ook leuk dat hij met jou samen in de zaak zit. Ik heb binnen al gezien hoe je een heel mooi bureau kan hebben van oude pallets. Of dat een oude wasmachine ook nog tot een lamp kan worden gemaakt. Nou, je kunt het allemaal, je kunt het binnen zien en ook nog kopen, zeg maar, de spul. Dus gefeliciteerd. En zeg maar namens Leiden, want dat mag ik dan een beetje doen als wethouder. Ja, bedankt dat jullie ondernemen in onze stad. En die stad nog weer mooier maken dan die is. En dat laten zien aan de mensen. De eerste Leidse Pas die hier uit deze winkel gaat komen. Zal ik er maar gewoon doorheen lopen? Ja. En dan kunnen we gewoon het bier pakken. Dat is veel makkelijker, denk ik.